Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. Ik ben razend enthousiast over Neo Finance en ik wil je eens laten zien hoe dat eruit ziet. We gaan even naar de site van Neo Finance. We zijn hier op die site en die begint mogelijk ook bij jou in het Litouws. Ja, dat kan. Hoe kan je daar het beste mee omgaan? Hier zie je LT staan, dat klik je aan. En dan vervolgens moet je proberen, en dan moet je nog een keer aanklikken en misschien nog een keer, dat je naar NL, dat je die kan aanklikken. Dubbelklikken, nee ook niet. Ja, je ziet hopeloos en ik kan daar niks aan veranderen. Het wil maar niet lukken om die rechtstreeks te doen. Nou, nu lukt het wel. Hoe kan dat dan gebeuren? Ja, mogelijk dat je iets verder naar rechts toe moet, maar ineens lukt het. Ja, dan zie je. En dan klik je op NL en dan is die netjes in het Nederlands. Let your money work for you. Nou, dat is glad Nederlands. Helaas is het zo dat sommige delen, met name plaatjes, natuurlijk wel in het Engels blijven. Dat is dan helaas niet anders. Wat is P2P? Nou, P2P, peer-to-peer, person-to-person, zo kan je het zien, persoon naar persoon. En dat betekent dus ook, het gaat om leningen van een persoon naar een persoon. Dat is wat Neo Finance faciliteert. Nou, ik ga even inloggen. En dan moet je dan ook weer, ik heb hem dubbel ingezet, dus ik krijg dan een code. En die code moet ik dan ook eventjes gaan invullen. En je ziet hoe snel dat allemaal gaat. En ik heb hem al binnen. Zo, dat was de code voor deze keer. En dan log je in en dan kom je in je account en dan kom je direct in de open markt. Nou, hier zie je al die groenere, daar heb ik op ingeschreven. Daar heb ik handmatig gedaan. Ik ben er net al gaan kijken. Dus heb ik handmatig leningen ingezet. Het zijn allemaal leningen die op dit moment openstaan. Er staan er veel open vandaag. Dus niet altijd zo. Hier zie je er eentje automatisch. Automatisch heb ik €25 geïnvesteerd, handmatig 25 daarbij. Nou, dan gaan we verder. Ook hier een automatisch 35 en daar heb ik niks verder mee gedaan. En je ziet, ik heb op veel leningen heb ik ingezet. Waarom weet ik dat deze automatisch is? Dat is het A'tje wat erbij staat. Hier zie je ook zo'n koffertje. Dat betekent dat ook Neo Finance of een institutionele belegger meebelegt. Hij heeft verder geen kwaliteitsrichting, maar die doen daarin mee. En je ziet, ze doen in heel veel leningen al mee. Nou, dan heb je ook een Finomark, dat is een andere dochteronderneming van Neo Finance. En die hebben dan zakelijke leningen, daar doe ik nu even niks mee. En dit zijn leningen die zijn al vol. En sommige heb ik niet eens de kans gekregen om daarop in te schrijven. Dit is bijvoorbeeld een aanlening van slechts €150, kan ook. En dan mag je dan maar, als het onder de €300 is, mag je er maar een tientje in beleggen. Maar dat is dan ook 30%. Het zijn eigenlijk geen interessante leningen, maar het zijn een soort van marketing voor dat soort kleine leningen. Iemand wil even €150 of €300 hebben en dan kan je dan heel snel dat lenen. Meer een grapje dan dat het echt is. Je kan er niet automatisch op inschrijven, het moet handmatig. Het levert niet zoveel op. Want het zijn dan ook, in de looptijd 1 maand, ja, 30% over 1 maand, maar die 30% is de jaarrente. En dan is over 1 maand stelt het natuurlijk niks voor en je mag maar een tientje investeren. Dus het heeft niet zoveel zin. Nou, je ziet hier A+, dit is de kwaliteit. A+ is het beste, maar heeft dan ook wel de laagste rente. En dan krijg je 7%. En bij A+ is het zo dat Neo Finance een 100% garantie afgeeft dat je altijd het openstaande resterende bedrag van de lening terugkrijgt. Dus als diegene niet zou betalen, maakt niet uit, bij A+ krijg je dat altijd terug. Je hebt dan wel een stukje rendement gemist, maar je krijgt je investering altijd terug. Bij alle andere leningen hebben ze wel een garantie, maar die is maar 50% van de rest openstaande bedrag. Is niet interessant, zou ook niet mee in zee gaan. Dit zijn allemaal leningen die zijn al gevuld. Heel veel automatisch. En je ziet, dan doe je maar af en toe mee. Deze heb ik automatisch meegedaan. En hier zie je de 2 heb ik automatisch meegedaan. En ik ben weinig bezig geweest met handmatig de laatste tijd. Vandaag eigenlijk weer ingelogd. Ik heb vakantie. Hier zie je dan ook weer. Dus af en toe doe je daarin mee. Hier heb ik een handmatig gedaan, dat is dat tientje. Ik heb even als voorbeeld, hebben we dan hier, dan doe ik hem mee, 25% voor 3 maanden. Het is alleen maar voor een geintje, want het levert je echt geen geld op. Hier ook 25% C-, dat zijn de slechtste leningen, er zit geen enkele garantie op. Maar ja, wel 25%.
Ik heb er 50 euro in gestopt, gewoon om ook eens mee te doen. Ervaring is de C-lening echt gewoon slechte leningen zijn. Er is hele slechte betaaldiscipline. Maar uiteindelijk moet ook die lening afbetaald worden. Dus op het moment dat iemand dan toch zegt, ja, ik ga niet betalen, dan komt er wel een deurwaarder aan te pas. En ja, uiteindelijk moet het toch betaald worden. Dus die leningen leveren wel geld op. Maar ook hier zit natuurlijk, je weet al van tevoren dat het bijna misgaat. Dus dat is altijd vertragingen. Maar goed, 25% rente is natuurlijk wel mooi. Je ziet heel veel leningen, maar ik doe er maar een paar mee. Nou, op dit moment heb ik 5938 euro open staan. Dat is nog geld wat ik moet gaan investeren. Waar ik dus leningen voor zoek. Dat is veel geld. Ik heb daar extra veel op gezet, want ik heb vakantie. Dus ik had zoiets van, dan kan ik er niet zo bij zijn. Normaal gesproken probeer ik altijd rond de 100 euro maximaal te staan. Zodat ik eigenlijk niet te veel geld niks laat doen. Maar nu had ik zoiets van, ja, ga maar even en dan zien we het wel. Hoeveel heb ik nu geïnvesteerd? Dit is mijn persoonlijke portefeuille. Daar heb ik in geïnvesteerd 107.000 euro, waarvan 100.000 en 800 euro is al in leningen gezet. Nou, hoeveel leningen zijn dat dan? Dan gaan we even naar mijn beleggingen. Dat zijn in totaal 37 leningen met een garantie die je ooit kon kopen. Dan is het niet meer, dus die zijn aflopend. En 2718 leningen die ik heb openstaan zonder die gekochte garantie. Dus in totaal 2750 leningen zo'n beetje. Dan, wat is mijn rendement? Het rendement zonder herinvestering is 10,64 zag ik net. Nou, gaan we even kijken of dat nog steeds zo is. Ja, 10,64. Met herinvestering naar verwachting 13,48%. Dus je ziet dat die herinvestering, het terugbrengen van de ontvangen rente in de leningen, heeft heel veel zin. Dan moet je natuurlijk niet te veel geld op cash hebben staan, want daar krijg je geen rente op. Nou, hoe ziet het er dan uit per maand? Dan moet je even op details hier klikken. Dan duurt dat even. Dan zie je hier het vorderen bedrag en ontvangen bedrag. Die haal ik even weg. Dan komen ze allemaal. Hier is het ontvangen bedrag aan rente. Dus ik zit al boven de 1000 euro rente per maand die ik ontvang. En wat heb ik ontvangen? Nou, dan zie je hier de afgelopen maand heb ik 1014 ontvangen. Het had 1099 moeten zijn. Dat verschil zijn dus leningen die achterlopen of niet betaald worden. Dus er worden sommige leningen niet betaald. Iemand overlijdt. Dan is maar de vraag of de erven willen lappen. Of iemand is ziek geworden en zal nooit meer kunnen betalen. Ja, dat komt voor. Dat zit er wel bij ingerekend. Maar je zit dus altijd ietsje onder wat je zou moeten krijgen, theoretisch. Maar 1014 euro krijg ik al per maand binnen op dit account. En groeit mijn account dus mee, want ik herinvesteer het. Daarom kost het me ook wat moeite nu om hier terug naar nul te komen. Alles geïnvesteerd is, want er komt iedere week al 250 euro bij. Dus ja, dan moet je al flink doorgaan met investeren. Nou, dat is dus vandaag gelukt. Ik heb van heel veel leningen heb ik nu dus geld ingezet. Maar ik blijf voorzichtig in dit account met kleine bedragen dat ik per lening, zodat het risico niet zo groot wordt. Nu heb ik ook een zakelijk account, dat heb ik hieronder zitten. En dat kan ik hier laten zien, dat is mijn BV. En daar ga ik met iets grotere bedragen in. Maar daar heb ik op dit moment maar 15 euro openstaan, dus daar kan ik niet zo veel mee doen. Maar dan zie je hier het bedrag geïnvesteerd. Dat is iets hoger. Dat is nu niet de ronde bedragen, omdat ik iedere keer tegen het feit aanloop dat ik geen geld heb. Want ik heb er niks bij gestort. Maar je ziet hier dat de bedragen wat hoger zijn. Dan is het wat sneller 100 euro per keer. Dat is dan interessant. Dan kan je zien, ik ga hier eventjes door in dit account. Als we kijken wat verder naar beneden, dan zien we hier wat leningen die te laat zijn. Nou, deze zijn al meer dan 2 jaar te laat. Die heb ik gekocht, die leningen, in de secundaire markt. Er is er maar eentje. En ja, die is al 2 jaar te laat. Daar heb ik nog geen gegevens, geen geld van ontvangen. Dus ja, goed, dat kan. Hè. Dat is geen punt natuurlijk. Maar je wil natuurlijk dat die ook begint te betalen. Maar zover is het nog niet. Kijken we naar deze. Hier is iets gebeurd, dus dan gaan we even kijken, wat is er dan gebeurd. Er is een belasting opgelegd
En deze persoon werkt niet, is niet getrouwd, heeft geen bezittingen en alle accounts, alle rekeningen, daar is beslag op gelegd. Ja, dan is het nu de vraag van hoe gaat dat dan lopen? Ik heb er nog geen geld op gekregen. Hè? Afgelost deel van de lening is 0. Rente betaald is 0. En achterstallige rente die is betaald is ook 0. Deze lening heb ik gekocht voor 11,58 en er staat 13,62 open. Nou, dus een kleine korting op deze lening. Het is een A-lening en deze persoon is 377 dagen, dus net iets meer dan een jaar te laat met betalen. Ik heb die gok genomen om die lening te kopen. En ja, gaan we zien op termijn of daar dan daadwerkelijk een betaling op volgt. Het is de vraag of je dat wil, dat soort tweedehands leningen kopen. Het kan, de mogelijkheid is er, maar er zit wel een risico aan. En in mijn cursus die ik heb gemaakt laat ik ook duidelijk zien wat die risico's zijn. Want het is niet iets wat je direct zou moeten doen wat mij betreft. De eerste 3 maanden zou ik het zeker niet doen. En zou ik me beperken tot puur investeren in de open markt. En je kan hier maak automatische investeringen aan. Dan kan je dus automatiseren wat voor soort leningen je wil innemen. En dan kom je in een soort van carousel terecht. Dan ga je mee en op het moment dat dus een geschikte lening er is, dan wordt die lening voor jou ingenomen. Alles op je eigen naam en dan wordt een contract gesloten. Daar hoef je dus niet bij te zijn. Maar je moet natuurlijk wel zo'n automatische investering heel goed aanmaken. Nou, ook dat heb ik besproken in mijn cursus, dat je daar geen fouten mee maakt. Dus als je een account opent bij Neo Finance, dan raad ik aan om vooraf mijn cursus te kopen. Dat kost €59. Deze situatie met die leningen, die is enorm voorspelbaar. En dat komt omdat Neo Finance Artificial Intelligence inzet. Ze gaan constant de hele database aan het bekijken van oké, hoeveel risico is die lening? Waar moeten we hem in inzetten, in de A, B of C? Wat wordt dan de rente? Wordt allemaal met AI bepaald op basis van de actualiteit. Dus je hebt een zekerheid, op basis van natuurlijk het verleden, dat er een goede risicokwalificering per lening aan zit. Het is niet zo dat daarmee dus Neo Finance kan bepalen of deze lening die je inzet daadwerkelijk geen risico of extra risico heeft. Dat kan niet, het is per groep lening. Dus het is niet zo dat ze dat per lening kunnen bepalen, maar op het moment dat jij een brede portefeuille hebt, dat je gewoon zegt bij wijze van spreken, ik neem alleen maar B-leningen en dan koop je ze ook zoveel mogelijk, dan zal je uitkomen op wat ongeveer door Neo Finance is gezien als zijnde van, daar kom je dan op uit. Daar houden ze met de rente rekening mee. Het is nu zo dat C-leningen uiteindelijk via AI een 0,5% meer zouden moeten opleveren gemiddeld als dat B-leningen doen. En dan kom je bij mijn geval, hebben we net gezien met een herinvestering, in dit geval zelfs trouwens, bij de zakelijke rekening zit ik na herinvestering op 16,16% rendement. Nou moet ik wel zeggen, deze portefeuille is nog niet zo oud als mijn portefeuille die ik privé heb. Dus hier gaat nog wel wat veranderen mogelijk. Maar als ik dan hier kijk, dan is het veel hoger. Dus die portefeuille die ik zakelijk heb, 16,16, ja dat moet nog wel blijken. Maar deze is wel volwassen, deze portefeuille. 13,5% bijna, na herinvestering. Dat is gewoon een prachtig rendement wat je dan hebt. En ja, ik kan het alleen maar aanraden. En ik kan ook aanraden om dan bijvoorbeeld te sparen voor de kinderen. Of voor eventueel de kleinkinderen. Maar dat als je dat voor de kleinkinderen doet, dan moet een van de kinderen of je kind moet dan een rekening openen. En dan daaronder, je kan niet als grootouder voor je kleinkind een rekening openen. De ouder kan wel voor een eigen kind openen. Maar goed, zo kan je als grootouders kan je toch sparen voor je kleinkinderen. Want het voordeel van dit verhaal is, als je daar heel veel tijd voor hebt, dan is het rente op rente effect ook enorm groot. Dus dan kan een relatief klein bedrag kan uiteindelijk een enorm bedrag worden. En wat is nou mooier om je kleinkind of je kind op de 21ste een enorme som duiten mee te geven om het leven in te stappen. Dus wat dat betreft is het een mooie opzet om te gebruiken. Mijn kinderen hebben ook allemaal een eigen Neo Finance rekening. En zoals je ziet, ik doe dat zelf dus ook. Dit is mijn pensioen
moet het gaan worden vanuit privé. Het is mijn doel om hier 250.000 euro te gaan verkrijgen. En dat moet dan over een jaar of 8 moet dat er staan. Dan denk je, wow, dat is ongelooflijk veel. Nou, op dit moment met dit rendement zal over 6 jaar dit bedrag al verdubbeld zijn. Dus er staat er al ruim 200.000. Dus als ik maar een klein beetje bijstort met die tijd en die verdubbeling erin, komt die 250.000 echt wel goed. Dus daar ben ik helemaal niet bang voor dat ik dat niet zou halen. Dat komt allemaal wel goed. Maar op dit moment ziet het eruit dat ik over 6 jaar dus dit al verdubbeld heb. En ik heb nog 8 jaar te gaan. Dus in die zin komt hier wel die 250.000. Waarom? Nou, daarna ga ik niet meer herinvesteren. En blijft er dus 10% rendement over. Nou, 25.000 euro per jaar uit dit halen om ervan te leven. Lijkt mij in ieder geval een mooi extra pensioen. Dus vandaar dat ik dit zo doe. En ja, het gaat gewoon prima. Ik ben begonnen in 2018 en ook de coronacrisis had heel weinig impact op het uiteindelijke resultaat van deze rekening. Een heel lang verhaal geworden. Ik ga ermee stoppen. Vind je het interessant? Ga naar www.p2pfinance.nl en schrijf via die site in op een account, dat je dat opent. Maar voordat je dat doet, raad ik je aan om via p2pfinance.nl eerst die cursus te kopen, want daar leg ik alles over neofinance uit, van het begin tot letterlijk het eind, hoe je eventueel op termijn de rekening ook weer leeg kan maken en kan sluiten. Dus wat dat betreft alles in die cursus besproken. En die cursus bestaat uit een PDF-document en alles is op video gezet. De video zoals deze, dan leg ik punt voor punt alle onderdelen uit. Vond je deze video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.p2pfinance.nl en ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrieven. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!